Vandaag hebben we een Poeg damesfiets in de schuur. Het probleem is dat hij niet aangaat. De accu heb ik even doorgemeten. Die geeft netjes 40 volt af. En ja, ik weet nog niet exact wat er aan de hand is, maar als je hierop drukt, ja, hij gaat gewoon niet aan. Ik heb al eventjes iets voorbereid, namelijk dit dekseltje losgehaald. En dit schuif je er zeg maar zo in. En hier zit gewoon de controller eigenlijk. Ik heb deze twee punten, daar komen de rode en de zwarte draad binnen, even gemeten. Daar komt ook nog stroom op. Maar het gekke is dat ik verder nergens op het bordje spanning meet. Overal staan aanduidingen voor ground en 5 volt. En als ik daar iets op meet, nou, gewoon helemaal 0. Dus het kan zijn dat deze controller defect is. Wat ik kan doen is een andere controller zoeken en dan het hele spulletje vervangen. Je ziet hier dat een van de 3 pinnen zwart is. En wat nu bleek is dat hier zit een afgebroken pinnetje in deze. Die andere 2 die zijn nog mooi blank. Mooi schoon, maar eentje is zwart en daar zit een afgebroken pinnetje in. Dit zou wel eens de boosdoener kunnen zijn. Het pakket van AliExpress is binnen. Controller, remgrepen met onderbreking voor de motor, een display, een passensor en een duimgas. Ik heb het even provisorisch aangesloten, want ik wil eerst weten of de motor het doet, voordat ik alle kabels ga wegwerken. Dus accu aan, dan display aan. Oh, natuurlijk wel de accu aansluiten, hè? Zo. Ja, display is aan. Oké, hoogste stand, stand 5. Eerst even kijken of de passensor het doet. Oké, nou, het wiel begint te draaien. Dat is een goed teken. Deze ook even. Duimgas. Nou, dat werkt ook. Dan kunnen we starten met de bekabeling. De bekabeling is aangebracht. Het loopt vanaf het stuur. Deze 3, dat is de duimgas, display en remonderbreker. En hier is er nog een van de andere rem. En die gaan hier het frame in. En die gaan helemaal naar onderen toe. En komen hier weer omhoog. En hier bungelt alles. Het is niet mogelijk om in de ruimte die hier zat voor de accu, om daar de controller en alle aansluitingen in weg te werken. Dus we gaan weer op de oude methode proberen dat op te lossen. We hangen een zadeltasje. Hangen we hier zo op. Maar ik ga het dit keer bevestigen. Dit is waar de accu van achteren inschuift. Ik heb daar de XT60 connector aan gesoldeerd. Deze wordt afgedicht met deze aluminium plaat.
En ik heb daar draad in getapt. En zoals je ziet, 2 boutjes zitten er nu in. En dan ga ik dit tasje, ik heb hier ook al 2 gaatjes in gemaakt, ga ik van binnenuit daar zo aan vastmaken. Zodat het echt goed stevig zit. Hij zit vastgeschroefd. De powerkabel die is naar binnen gevoerd. En hier past dan de controller makkelijk in met alle overtollige bedrading. Nou, zo ziet het er dan uit. De kabels gaan hier eronder in. Controller, alle bedrading zit hierin. Dus nu de accu erin. Zo. De ding eens aanzetten. Oké. Dat werkt. Even kijken of de remonderbreker ook werkt. Gas. Ja. Mooi. En dan reageert hij ook op de trapper. Yes. Kijk, hier zit de magneetschijf. Perfect.